Dan houdt één hem daarbij, de andere houdt hem daarbij. En dan zei je altijd uiteindelijk van Jimmick. Eerst even een rustig rollen. Ja, oefenen is natuurlijk hartstikke wichtig. Alle keer dat je inzet wordt, kom je in een situatie die je net van tevoren bedacht hebt. Dus je moet echt getraind wezen om in de praktijk goed in te zetten. En dan doen we het gewoon even. De brandwacht van Stiens is juist weer aan de gang met de wekelijkse oefening van het korps. Ze hebben een soort vrijwilligers en dat gaat de landelijke trend in. Want nevens veiligheidsminister Van der Steur hadden hield iets meer vrijwillige brandwachtmannen of vrouwen ermee op. Een van de oorzaken daarvan is de vergriezing. Al is dat in Stiens net aan ouder. Bij ons in Stiens speelt de vergriezing nog net. Ik ben zelf 52 en de oudste van het korps, dus dat valt nog daar. De jongste is 22 en de gemiddelde leeftijd is 40 hier. Dus op zich hebben wij nog een vrij vitaal en jong korps. We hebben gelukkig wij genoeg mensen die daarna bij de brandwacht komen willen. Maar om bij de brandwacht te komen moet je een zware opleiding terug in en die opleiding is duur. En daar hebben we eigenlijk net genoeg geld voor gereserveerd. En de burgemeesters hebben nou ons bestuur, die hebben nou zijn, wij willen graag dat die brandwacht paraat blijft, dat er op sterkte blijft, want dat vinden we belangrijk. En daarvoor zijn ze bereid om extra geld te zetten om dat mogelijk te maken. Het extra geld is dus bedoeld voor de opleiding van nieuwe mensen, zodat de sterkte van het Frieske korps op peil blijft. Dit hier binnen 15 mensen voortgegaan bijgelijks. We moeten wel vooruit zijn. Dat betekent dat we plannen en ik steeds nieuwe mensen nodig heb. Een van die nieuwe mensen bij het korps in Stiens is Mark Jorna. Hij is dwaande met de opleiding die het nodig is om bij de vrijwillige brandwacht te komen. En die opleiding die is intensief. 2 jaar lang elke week 3 uurtjes. Plus nog gewoon de thuisstudie, die staat nog eerst. Dus ja. Dat gaat zo voor. Zeker, ja. Ik ben hartstikke blij dat ik hierbij zit. Dus geweldig. Nog dit jaar zal er zo'n ton extra investeerd worden in de opleidings van de brandwacht. Tak hem hier 1 miljoen.